Nou, dan ga ik nu je kaakspier behandelen. Dat is een hele grote spier bij jou. En doordat we die gaan behandelen, zal je ook zien dat die gaat slinken. Waardoor je gezicht ook gaat veranderen, waardoor je eigenlijk meer een V-vorm krijgt. Dus dat is op zich cosmetisch ook nog wel heel erg mooi. Zo, dat was het al. Ik vond de behandeling eigenlijk enorm meevallen. Het ging ontzettend snel en ik ben super benieuwd naar het resultaat over een paar dagen. Ik ben hier natuurlijk om 2 redenen naartoe gekomen. En dat is allereerst die kaaklijn om van het knarsen af te komen. Nou ja, dat ging eigenlijk heel erg snel. De volgende dag was ik daar praktisch vanaf.